Ook dit jaar was de vergunning weer rond en kon op Oudjaarsdag, volgens traditie, weer met karbiet geschoten worden in onze gemeente. En wel in de Ooi. Dit gebeurt al jaren bij de speelplek. De vrijwilligers van de speelplek en de partners van de karbietschieters zorgen voor oliebollen, gluwijn en chocomel. En knallen, dat deed het.